Los staat komend weekend in de tweede halve finale van het LVK. Met hun liedje Gelukkig weer samen raken Marcel Holtakkers en Lisanne Aarts dit jaar een gevoelige snaar. We wilden dit jaar een rustig nummer doen. Ja. Niet vanwege deze titel, daar had niks mee te maken. We vonden het gewoon mooi om een keer het 6/8 te doen. En toen heb ik Willem Reuling eigenlijk gezegd wat we wilden. En Willem die maakt dan de muziek. En ik heb Rob Jeuken dit jaar gevraagd om samen met mij naar de tekst te kijken. Ik heb het laatste jaar echt steeds alleen gedaan, maar je komt dan toch steeds een beetje op hetzelfde uit. Dus ik heb Rob gevraagd. Die is ook wel goed met teksten. En samen hebben we toen de tekst gemaakt. Ja. Ja, en was het een flinke klus dit jaar of viel al mee? Viel wel met. Ja, uiteindelijk komt er dan toch wel een beetje tijdsdruk, want voor Venray we moesten dat 7 juni ingeleverd hebben. Nou ja, half mei hadden we eigenlijk nog niks qua tekst en ben ik een avond met Rob gaan zitten en het was het eigenlijk nog niet. Maar goed, toen zien we zaterdag erna gezet en toen was het eigenlijk binnen een uurtje, nou zoiets snel zien we tevreden. Dus eigenlijk is het vrij vlotjes gegaan. Ja, vrij vlotjes gegaan. En het viel in de smaak, in ieder geval bij het Liedjesfestival in Venray. Kwamen jullie als winnaar uit de bus? Ja, dat klopt. Nou ja, het was nou natuurlijk ook een van de laatste keren dat er publiek echt in de zaal zat. 150 man nog. Iedereen zat, dus dit liedje lent zich er ook wel echt voor. Ja, we kregen natuurlijk alleen maar goede reacties. Die huurden dan toch alleen. Maar ja, dat is zo, ja. Ja, het was echt superleuk. Ja. Alleen jammer dat we er niet meer met kunnen, zeg maar. Nou hebben we natuurlijk wel een paar dingen op de rol staan. Maar ja, leuk. Ja, in de eerste lange tijd alleen. Nu samen met Marcel. Ja, hoe bevalt dat? Ja, super. Wel eerlijk zien, hè? Nog steeds super. Ja, nou ja, met eerst deed ik dat inderdaad alleen. Dat vond ik ook echt leuk. Maar op een gegeven moment, de ziekte toch wat anders. Ik weet niet hoe ik dat moet zeggen, maar in ieder geval, toen heb ik alleen metgedaan in Venray. Toen viel ik er net buiten en toen zijn we samen in Oostrum gaan doen. En dan wonnen we. Gelukkig viel dat in de smaak bij Marcel. Dus toen hebben we er doorgezet. En ik ben er nog steeds heel blij met. Ja. Ja, en Marcel, vrijdag de eerste halve finale. Of jullie halve finale, zo moet ik het zeggen. De tweede van het LVK. Ja, wat zijn jullie verwachtingen? Ja, dat is altijd de vraag. Dat weet ik gewoon echt niet. Het liedje is door een vakjury gehuurd in ieder geval bij de eerste 45. Nou, dat is al een mooi compliment natuurlijk. Ja, en dan is het echt de vraag van een vakjury hoe ze het ingeschaald hebben. Hebben ze het bij de eerste 20 ingeschaald of ze als 44 doen in de halve finale? Dat maakt natuurlijk wel heel veel uit. Dus ja, Venray stemt wel altijd goed, dus dat is wel hartstikke fijn. Dus publiek stemmen, ja, die krijgen meestal best wel een aantal, omdat Venray gewoon, omdat het LVK en Venray gewoon goed leeft. Dus daar werd best wel goed gestemd de laatste jaren. Dus dat is echt afwachten. Ik heb echt geen flauw idee. Zo'n liedje, en zeker zo'n rustig liedje zoals we dit jaar hebben, ja, dat vinden mensen of heel mooi, of sommigen zeggen, ja, daar vind ik niks aan. Dus ja, hoe dat valt weet ik niet, dat is echt de vraag. Dat is gewoon afwachten. Weet je wat het is? We zien er zelf gewoon tevreden met. We hebben een idee gehad vorig jaar. Dat is dit liedje uitgekomen met deze clip erbij. Daar zijn we keiblij met het product dat we hebben. En dat er met in de halve finale is, dat is een mooie erkenning. Hè, dat het blijkbaar dan ook wel kwalitatief redelijk goed is. Dus ja, daar zijn we blij met. En hoe dat vredig iemand gaat, ik heb echt geen flauw idee. Nee, weet ik echt niet. Ja, vrijdag wordt er een beperkte setting gekeken naar de halve finale. Ja, maar misschien wel belangrijk, hoe kunnen mensen op jullie stemmen? Nou, ze kunnen stemmen door te sms'en naar 4004. En dan stemde op LVK spatie 20. Vooral doen. Dat is van 7:30 tot 8. En vergeet dat dan. Dan kun je zaterdag de 16e nog stemmen van 2:30 tot 3. Nou, mooi. Op naar de finale. Dat is de bedoeling. Dansen en klatsen, lief zingen, maak fratsen, het glas op zien minst half vol. Het bier in het leven, het viers met de geven, ja los weer lang rol. Samen gelukkig weer samen, zonder gehaast en gejaagd. Denk aan het verleden, maar koester het heien.